De Westereen had altijd al de lijn van een soort verkeer in het dorp. Het dorp is in mondjesmaat en gestaag tot groei kwam. En er zijn telkens lietsere oplossingen gekomen. Maar een totaal verkeersdeskundig onderzoek naar welke stroom ben er nou, welke stroom ik kan verwachten in dat hele cirkel om de Westerijn heen. Dus ik de achterliggende dorpen. Dat onderzoek is er net. Dat de drokte in het dorp flink tan in door de centrale as is al langer bekend. Maar omwoners verzetten hadden maar succes in een oplossing betocht door de gemeente. Het gaat om een dik tussen het industrieterrein en een Wenwijk, maar aansluiting op een centrale as. De gemeente wil aan 2020 net meer over een nieuwe oplossing praten. Maar bij dwarsbelang nemen de zwargen ta. Het verkeer vanuit het dorp dat naar de winkels moet je recht. Het verkeer vanuit het dorp wat naar het sportcentrum moet, werd alles leidt. Het gezondheidscentrum, de bibliotheek, de beide basisscholen en de schildervereniging en de wielervereniging. Als die hier al je longens moeten, dan komt je nacht vol meer verkeer longens als strak alles aansluiten is. En het verkeer natuurlijk wat van die kant komt. Want er is maar één aansluiting op een centrale as en dat is hier de rechter van de Westerijn. De menings in het dorp rennen bot uit elkaar. Een pasklere oplossing is er eens net. Het gaat erom dat we met elkaar als dorp vaststellen, hebben we nou werkelijk een probleem, ja of nee? En we willen dan net naar oplossingen zien, want dat komt pas daarna worden. Eerst zien, hebben we met elkaar een probleem en als we dat met elkaar vaststellen, kan daarna de volgende stap nemen worden. Op 14 juni had Dwarsbelang een geerkomsten voor alle belutsenden in het dorp om over de toekomst te praten. We hopen dat we eruit komen gaan en we hopen dat er een oplossing voor komt, maar dat is net aan ons.